voorronde Europa League. Ze hadden gehoopt op winst voor Anderlecht en nu is het de titel voor Anderlecht, en, maar ook geen tweede plaats. Dus, maar al bij al moeten we denk ik concluderen dat Anderlecht en Zulte ook naar de reguliere competitie nummer 1 en 2 waren, dat dat zo gebleven is en dat dat misschien dan uiteindelijk het rechtvaardigst is. Ja. We volgen even live het afscheid van Karel Hoefkens. Die wordt op de schouders getild door Stemman of Buissen. Ik kan het niet precies. In ieder geval door een aantal van zijn ploegmaats. Hij had het graag met een applausvervanging zien gebeuren in deze match. Maar het is dus op deze manier. En nu wordt hij in de lucht gegooid. Dus het moet wel zien dat hij niet geblesseerd raakt. Zo op het einde van dit seizoen. Maar hoe dan ook. Hij heeft vooraf en achteraf een mooi afscheid gekregen. Club wint met 1-0 voor Racing Genk. Laat dat op een mooie manier zijn om afscheid te nemen. En houdt een 0. En mevrouw Hoefkens kijkt aandachtig mee.